is, dan lijkt het krek of is een hoed van leer. Maar zie haar natuurlijk gewoon hier. Wanneer ze opdroegen binnen, gaan ze een hele mooie vaart. Nou, zeehoen die ken ik puppies krijgen. Krijg zoals een gewone hoen eigenlijk. Maar wie ga je dus heid en mem en een jonkie, dus een pup. En dit is ze. De naam zeehoen, die gaan ze kringt ze leven natuurlijk in de zee. Maar ze blaffen, dan krijgt ze zoals een hoen wanneer ze in paniek binnen. Ze hebben wat moeite op het loon inderdaad om vooruit te bewegen. Ze gaat toch heel langzaam. Het heet eigenlijk bobberen wat ze doen. Hoe ze het doen is eigenlijk met name door de voorflippers. Die zetten ze op de grond en dan zetten ze haar mee aan. Waardoor ze dus daarna hun vallen laten. Dus ze vallen als waren gewoon naar voren. Dus dat is eigenlijk de manier waardoor ze vooruit bewegen. Dus de blubberlaag broeken ze daar ook heel wat voor. Een torpedovormig lichaam, maar dat ze dus geen weerstand krijgen in het water en dus gewoon heel snel tempo bij kennen. En op die manier dus prima onder water leven kennen. Maar je kan bijna zo'n 40 km per uur bij in het water, dus dat is een heel snel tempo. Ze sliepen of boven op een zonnevlakte of gewoon hier beneden onder water. Dat kan zeker. Ze kan ongeveer als ze sliepen zo'n 30 minuten onder water, maar ze nog wel even naar bodem adem te halen.